Butcherman is now? I've been looking for him all day long. Butcherman, why have you been so long? We van een week de Nederlandse slagersmanifestatie vakwedstrijden. Een hele prutte prijzen won. Hoeveel precies? We hebben 14 prijzen, we hebben 16 producten ingestuurd en 14 dus met goud bekroond. En dat, nou ja, dat wie voor uzelf weg, wie toen al had er een stoel door wat zeggen. En ja, geweldige prestatie. Ja, want wie de eerste keer, hè? Ja, weer de eerste keer. Ja, in strijd hier bestaan. Ja. Voordat je wat insturen, hoe denk je daarna van nou, dit of dit maak maar insturen en daar zo'n kans met mij? Nou, ik ga zelf al insturen dat ik dacht van als ik 1 of 2 met goud ha, dan ben ik al heel tevreden geweest. En nog heb ik 14 van de sectie, dus dat kon net beter. He? Ja, en van die 14 weer direct nog voor jou een hele speciale. Lees dat eens uit? Ja, dat is meer, denk ik, meer de smaakbeleving wat de jurering gewoon had. En die gaan zijn van nou, dat jou een goud met sterren. And he grinds my sausage too. Ain't nothing in the line of butching. Kom drinken je ze graag. Nou, dit is een bedrijf, een klein vak. Deze man die had alles. En dan denk ik wel graag gaan en vrede hem. Dan redde hij mij dan door 1000 of 2 dagen later, dan kun je het krijgen. Ja, want ik zie hier bijvoorbeeld mol en ranja en dat soort dingen. Dat is echt net normaal van de slachter natuurlijk, hè? Natuurlijk net, nee, maar het is makkelijk dat het er altijd bij is, hè, brood. En dan heb ik vreselijk lekkere ijskoos. Dat jouwt neer, het is al hier perfect. Wat deze man hier had in de winkel. Wat vindt drinken er nou van dat er zo volle mooie gouden prijzen won had bij de slagersvakmanifestatie? Super, super, dat is een teken dat die man 100% zijn wijs doet in alles. If you can't stop in the morning, please stop by tomorrow night. If anybody asks you, but your man, where have you been? Ik heb een vrouw in Den Haag en die wil graag, die maakt dan van filetlapjes. Met ham en cheese maken ze wat leuks. Ik zei van dat ken ik bezieken. En we gaan die in de orenweek leiden in de toonbank. En die vrouw die zei van nou die verbaasde haar oor. Ze zei ze zullen er lekkerder dus min. Nou, zulke dingen. Nou, dat had ik een Haags varkensrolletje aan. Ja, en dat vond die vrouw helemaal geweldig. Die hoorden ze nog zelf net meer de meidje. Dus die trein dat er hier nou in Van Waarden zit, wat drinken betreft, vol 30 hier worden. Oh ja, om mij wel. Om mij wel. Dat is zo'n 60 die daar. Ik maak nog 20 hier. Ik hoop het al. Als ik de gezondheid krijg, dan mag dat wel slagen.